je gauw naar dit verhaal. Een berg in de striette. Tomke draaft de hoes in. Romke, kom gauw, mijn boeten. Kom, we gaan een berg in de striette. Een berg, Tomke? Je bent je bergen. Echt hoor, ik kan het zelfs jongen. Een hele hege berg van zon, bij dat naar je hoes. Kom maar mij. Romke, Oké. wil die hege berg van zoon? Ik wil een sjen. Tomke riet op zijn trekkerke naar de bulta. Zo, Oh, wat een protte zoon, Tomke. Oh, dit even mooi met Bratje. zullen wij boppen op een berg klimmen, Romke? Ja, dat is leuk. Maar, mag je dat vol? Ja, Jer. Er is om eens geen 1, 2, los, wat het eerst Bob is. Tomke wil hut omheen klimmen. Maar het zoon is net zo hut. Hij kliert heel tijd weer een eindje en onderen daar. Romke vlucht met zijn lietse poortjes als een hazen naar boppeta. Haha, joepie, ik ben eerst. Dat is net eerlijk. Oh, doe eens jouw poortjes. En ik ga met waar. Ja. Nou, dat wist dus van tevoren ik wel. Zijn we nou naar onderen? Oké. Wat het eerste is. 1, 2, 3. Ja. Romke zijn lietse poortjes kan het zijn hut net bolwerkje. En hij rolt het oer de kop naar onderen daar. Hij komt tegelijk met Tomke onder de berg. Ja, nou win ik. Want daar roems net. Waar zei dat we rennen moesten? Tomke, dat is dit een jonkje. Waar zou dat wezen? Misschien wil hij wel maar een sportje. Oh, dat is Majid. Hij komt uit een heel vier laan. Hij kijkt ook naar juf Klaske. Hoi, Majid. Hoi Tomke, hoi Romke. Was mij eens watje? Jawel. Dat wil Majid wel. Bij zijn treien klimmen ze de bergzangen op. Wow. Wat kist nou ik goed klimmen, Majid. Ja, ik ben sterk. Maar ik kan heel het naar onderen draven. Romke? Zo maar. Wow. Maar dat kan Majid ook wel. Jep. Super, Majid. Dat is dikke het trouwens, Tomke. Oh, je bent geweldig. Ja, dit is leuk. Maar nog een keer, Tomke? Ja, Tomke wil Majid graag zien laten wat hij al je kent. Wat zal hij nou even bedenken? Naast de bult ik weet wat heel moois. stiet het trekkerke van Tomke. Waar? Wat op het trekkerke van de berg uit te rieden. Doe, Majid? Nee, ik net. Ik wel. Oh, doe het zeker fout, Tomke. Ze brengt een voet. Het is helemaal net gevaarlijk, Jer. Ik kan goed sturen. Skiet gemakkelijk. Ja. Maar eerst moet Tomke zijn trekkerke bij de bult oprieden. Nog. Oh. Wat is dat zwier? Oh. Romke, Majid, help me even. Ze truwen en ze truwen. En dan stiert Tomke zijn trekkerke boppen op een bergzaan. Tomke schudt naar onderen. Oei, dat is toch wel heel heeg. Het was net meer, Tomke. Jawel, Jer. Jawel. Hij begint te
eerste traapje. Ja. Ja. De trekker shit vooruit. Ik kan het. Tomke, moet je niet, ik kan het. Tomke trapert hudder en hudder. Maar hier is het... Ho, de trekker bloedvers zit niet in het zon. De chill wordt het verder. En Tomke doet vooroor oer de trekker heen. Bij de bergdel. Ik zit onder het zon. Tonke is beter draven, Tomke. Oh, auw. Ja. Oh. Ik zal die helpen, Tomke. Kom maar. Majid helpt Tomke oerheen. Ja. Gelukkig gaat er niet het stikken. Oh. Cornelia zal wel net zo blied wezen. Met zo'n drieste, smarge acrobaat. Nee. Maar Tomke en Romke, die ben wel blied. Ja. Ja, wij hadden er wel een nieuw vriendje bij kregen. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.